Hey Steenbok, hi. Welkom bij je tarot reading, je voorspelling voor december eigenlijk, basically. Van 5 december tot 5 januari. Mijn naam is Annemiek Nu, met twee A's. Hier beneden zie je mijn website, mocht je iets van me willen. En mijn kanaal heet Tarot en Zo, Tarot en Zo. Oké, ik ga kijken wat er... voor jou gaat gebeuren. Ik kreeg even de indruk dat het beeld heel erg wiebelde. Ridder van Staven. Je gaat lekker bezig zijn. Je gaat lekker bezig zijn. En dat bedoel ik niet cynisch. Dat bedoel ik niet ironisch. Dat bedoel ik niet kleinerend. Je gaat lekker bezig zijn. Dan wil ik graag nog een kaart bij hebben. Hoorde je hem vallen? En... je gaat ook lekker rusten. Misschien ga je op vakantie. En ga je daar bezig zijn. Misschien ga je je vakantiehuisje of een atelier even verderop in de straat inrichten, renoveren, in orde maken. Je gaat dingen loslaten. Dus zelfs als je aan het rusten bent, misschien in het weekend... of dat je werkelijk geen andere mensen ziet in het weekend. Dat je echt er voor jou bent. Maar dat je dan alsnog wel bezig blijft. Zelfs daar waar het de bedoeling is dat je rust. Zoals op vakantie. Zoals op stap gaan met je vakantiemaatjes. Of in je camper een eindje gaat toeren. Ga je alsnog bezig zijn. Je gaat het huis opknappen. Het huisje. Het vakantiehuisje opknappen. Je gaat misschien in de vrije uurtjes die je hebt de tent herstellen voor de volgende vakantie. Er is dus iets wat te maken heeft met rust. Waar je dus juist actief in gaat zijn. Waar je juist lekker bezig in gaat zijn. Je gaat het dus leuk vinden. En zoals gezegd, hier wil ik graag even op ingaan. Je gaat dingen daarmee loslaten. Je hebt altijd al iets van de wereld willen zien. Of er is een bepaald onderwerp waar je altijd al voor geïnteresseerd hebt. En waar je graag in wil verdiepen. Je hebt ook altijd gedacht dat als je daar maar genoeg kennis over hebt. Dat je dan omhoog zou klimmen. Dat je dan een promotie zou krijgen. Of dat je dan gezien zou worden, dat je erkenning zou krijgen, dat je vrienden zou krijgen, bepaalde soort vrienden zou krijgen, dat je rijker zou worden, dat je carrière een start, een doorstart zou krijgen, dat je verderop, hogerop, hoe dan ook, hogerop zou komen. Wat is er dan gebeurd? Ik kan ze nog niet aan elkaar plakken hoor, deze kaarten. En kelk 10. Het voelt dat die eventjes apart moet. Oh, ik zie al één ding. Kelk 10 en kelk 5 hebben we. 5 is de helft van 10. Dus de helft van de tijd ben je druk bezig. En de andere helft rust jij. Even kijken hoor. Het is allemaal door elkaar hier lijkt wel. Je hebt heel veel. Oh, dit is het. Je hebt heel veel verzameld. Zie je dat? Building blocks heet deze kaart. Je hebt heel veel dingen verzameld. Zo groot. Stel je voor dat je dus zoveel boeken hebt verzameld over dat ene onderwerp. Dat je er een volledige muur van zou kunnen bouwen. Je kan er een speelterrein van bouwen voor kinderen. Bijvoorbeeld. Misschien ga je dat dus ook wel letterlijk doen. Maar anyway, je hebt dus nogal veel verzameld met betrekking tot het onderwerp waar je altijd geïnteresseerd in bent geweest. Dat is ballast. Enerzijds voelt dat dus voor jou om daarmee bezig te zijn als hobby. Dat is voor jou ontspanning, want het interesseert je. Of dat nu dus gaat om die tent, om dat vakantiehuisje, om een reis maken of met je vakantiemaatjes zijn. Maar het gaat wel ten koste van je gezinsleven. Mocht je gezinsleven hebben, dan gaat dat zeker... wat betekent ten koste van dan? Hè? Dat is een hele
ernstige term. Het gaat ten koste van je gezinsleven. Matigheid, schat. Je moet het echt... de goede balans tussen rust, met je hobby bezig zijn... en met dingen doen voor het gezin, zoals werken, buitenshuis werken, tegenwoordig thuiswerken. Die balans die moet niet 50-50 zijn. Want als die dus 50 hier, 10 daar, dus de helft 50-50 zou zijn, dan gaat dat niet meer lekker lopen in je gezin. Nee, dan blijven problemen, hier hebben we een duiveltje, het rad van fortuin, problemen blijven zich dan voordoen. Problemen komen weer terug. Misschien denk je van, nu heb ik de tijd. Van 5 december tot 5 januari, nu heb ik de tijd. Dat je dat dan dus denkt, hè, in deze periode. Om te rusten, om op vakantie te gaan, om weg te gaan, om iets meer met mijn hobby te doen, meer met mijn vrienden te doen of zoiets. Maar dat is niet waar, want de problematiek binnen het gezin komen dan dus juist weer terug. Of ja, juist hoor ik mezelf zeggen. Komen dan weer terug. Mocht je geen gezin hebben, maar er wel één willen, dan zal jij, dit ga je raar vinden, dan zal je nu al moeten minderen met je hobby. En normaliter zou ik zoiets nooit aanraden, want ik ben helemaal voor vrijheid. Dat als je niet je hobby kan blijven uitvoeren binnen een relatie, waarom zou je dan zo'n relatie willen, weet je? Dat is niet helemaal happy dan. Dat is niet, ja, ik vind dat geen zuivere, volwassen relatie dan. Als je iets moet opgeven op zoiets groots, als je hobby moet opgeven. Maar waar het hem in zit, is je uitstraling. Je bent nu heel erg, of je bent bezig met je werk, of je bent bezig met je hobby. Of met vrienden, weet je wel. Je zit helemaal vol geboekt. Als jij een gezin wilt, of als je een relatie wilt, want je zal eerst een relatie moeten hebben voordat je een gezin krijgt. Hè? Als je dat zou willen, of als je een kind zou willen, stel je voor dat je single bent en je zegt ik wil een kind hebben. Dan gaat niet het juiste kind bij jou komen, mocht het om adoptie gaan of om oppassen gaan. Als jij de uitstraling hebt van iemand die continu druk is. Nu snap ik ook waarom ik me zo druk voelde. Weet je, ik ben wel lekker bezig hier met het opnemen van deze clip voor jou. Maar er zit ook iets heel moeizaams bij. Het is wel mijn hobby. Het is ook mijn werk. Het is eigenlijk precies wat ik hier heb beschreven. Ik heb helemaal niks in Steenbok. Hè? Echt helemaal niks. Helemaal geen verbindingen mee of zo. Maar het gaat echt enorm over mij. Sorry. Het is totaal niet interessant voor jou. Nou, omdat deze kaart slaat natuurlijk op YouTube. Bekeken worden. Weet je, ik breng mijn berichten de wereld in. Ik ben lekker bezig. En ik heb ook genoeg balans. Echter, ik had nu dus ruimte, energie, tijd, zin over. Om met mijn hobby bezig te zijn. Maar werk en hobby lopen bij mij natuurlijk een beetje door elkaar heen. Weet je? Vrijwilligerswerk, hoe wil je dit noemen? Ik krijg er donaties voor. Mocht je heel vaak mijn clips hebben, ik heb op de homepage heb ik een PayPal button geïnstalleerd. En, maar je mag het ook rechtstreeks op de zakenrekening starten. Dan ben ik tenminste het percentage ook niet kwijt aan PayPal. Dat wist ik niet toen ik die installeerde. Maar hij kan wel heel erg handig zijn. Dus als je dit iets te moeite waard vindt. Voor sommige mensen scheelt het gewoon een therapie, weet je. Of ik heb ook een clip die heet rughealing. Daar hebben zoveel mensen wat aan gehad. Daar heb ik ook heel veel healing, heel veel donaties op gekregen. Ja, kijk maar rechts onderaan de homepage van mijn website. Het was niet de bedoeling om dit te zeggen. Maar rechts onderaan staat mijn rekeningnummer, mijn zakenrekening. Anyway, dit alleen maar gezegd hebbende om aan te geven dat ik dus begrijp in wat voor situatie je zit. Een hobby is natuurlijk leuk, weet je. Maar
Als jij meer dingen wil, als jij het ook goed wil hebben binnen je gezin, als jij het voor je gezin ook goed wil hebben, of als jij een partner wil aantrekken of een geliefde wil aantrekken, ik ga nog een kaart voor je pakken hoor, dan is het zaak om te matigen met die hobby. Ja, is dat waar? Waarmee moet je matigen dan? Waarmee moet je matigen? Misschien vind je het ook lekkerder als je met je hobby bezig bent om een muziekje erbij te hebben. Ik hoor een muziekje in mijn hoofd nu. Ik kan helemaal niet duiden wat hoor. Misschien dat het typisch zou zijn, de woorden voor jou. Ja, het is wel een beetje... Nee, dat kan niet. Ja, het is nog geen verklaring voor... Wel, waar gaat de matigheid over? Waar gaat de matigheid over? Nou, toch wel eigenlijk. Ik laat hem gewoon zien. Bug off, zegt deze kaart. Het is eigenlijk een beetje een onvriendelijke kaart. Weet je, rot op. Rot op, zegt hij. Er zit ook veel rood bij. Er zit veel woede bij. Irritatie bij. Rood en geel. Etter en bloed. Mijn vader voetbalde vroeger bij een voetbalvereniging die geel en rood in de kleuren had zitten. En hij zei dat dus ook altijd van Go Ahead Eagles. Van het staat voor rood. Dus de rode geel staat voor etter en bloed. Godver. Als kind vond ik dat echt verschrikkelijk om te horen. Ik merk dat ik het nu eigenlijk helemaal niet zo erg meer vind. Ik geloof, ja, maar ja, als dat zijn associatie was, dan was dat zijn associatie. Ik heb het er nooit meer met iemand over gehad. Anyway, jouw irritatie. Daar zit het hem in. Het zit hem in jouw irritatie. Dat als jij niet voldoende tijd kan besteden aan rusten, aan je hobby, aan reizen. Als jij lekker bezig bent, gewoon echt letterlijk, lekker bezig bent. En je wordt dan ineens gestoord dat je dus een pauze moet nemen binnen je werk, binnen je hobby. Dan kan je geïrriteerd raken. En die irritatie, daar zit het hem in. Tussen 5 december en 5 januari. Om de uitstraling... hoe zeg ik dat? Die irritatie zou je moeten laten gaan. Je zou gemakkelijker moeten zeggen... dat als je vrouw of je man jou roept... van hé, is het eten al klaar? Ja, kijk... Ga gezellig meedoen. Deze kaart staat voor mij voor gezelligheid. Gewoon leuk. Gezellig. Ga gezellig meedoen. En in plaats van dus zeggen... Ja, ik kom zo. Ja, ik maak dit nog eerst even af. Schreeuwend ook. Je helemaal niet omdraaien. Die persoon aankijken in de ogen. Oh, hi lieverd. Is het al zo laat... Vind je het goed dat ik nog even 5 minuten bezig ga? Echt, na 5 minuten kom ik, ga ik koken. Of dan ga ik eten met je. Ga overleggen. Ga het vriendelijke brengen. Het zit hem dus ook in de overgang. Daar zit Kelke 5 natuurlijk ook over. Hè? Over die brug die je pas over kan gaan. Als alles gewoon op een rijtje goed geordend is. Dus in dit geval dus de tijd, de energie, de aandacht die je schenkt. Aan enerzijds jezelf en anderzijds andere mensen om je heen. Als jij daar nu dus al geen plek voor gaat maken, ga je dus niet de juiste partner aantrekken. Of de juiste persoon om mee op vakantie te gaan komend jaar. Je zal moeten laten zien dat je nu dus al ruimte hebt. Let er maar eens op. Stel je voor dat je helemaal single bent en dus niemand jou kan storen in als je bezig bent met je hobby. Let er dan maar eens op dat... Dat je een beetje geïrriteerd kan raken van... Shit, is het al zo laat? Oh, let er maar eens op. Ja, of als je een WhatsAppje krijgt. Of als iemand jou belt terwijl je met je hobby bezig bent. Hoe reageer je dan? En niet zozeer reageren dus naar die persoon. Want misschien pak je wel heel erg vriendelijk gewoon op van... Hey, hey! Maar daarvoor. Op het moment dat dat ding... afgaat en jij bent je aan het concentreren met bijvoorbeeld schilderen of met iets repareren. Of dan heb je net vieze vingers omdat je dus helemaal, ze zijn helemaal vettig geworden omdat je met je auto bezig bent of zo. Die irritatie, laat die los.
Ga daar op letten. Ga de overgang tussen beide kanten op, krijg ik door. De overgang tussen werken en hobby en de overgang tussen hobby en werken en de overgang van werk naar in het gezinsleven zijn, in je eigen huishouden zijn en andersom en vanuit je hobby naar huishouden en je gezin of andersom. Snap je het allemaal nog? Ik wel. Ik heb het helder verteld. Misschien moet je even naluisteren. En anders, je begrijpt wel waar. Je pakt het wel op waar ik het over heb, volgens mij. Volgens mij snap je het wel wat ik bedoel. Het stoppen van ene activiteit naar de andere activiteit. Dat kan voor jou lastig zijn. En normaliter heb je daar nooit bij stilgestaan. Zo van ja, dat is toch gewoon mijn ding, dus hoe ik het bedoel, bla bla bla. Let daar dus op, want daarmee gaan dingen op andere gebieden in je leven gemakkelijker lopen. Ja, oké. Deze clips zijn ook van mij. Dankjewel voor het kijken, waardeer ik enorm. Dankjewel voor de berichtjes, voor het liken, voor het abonneren en voor het doorsturen. Het geven aan andere mensen van de clips. Ciao, tot de volgende keer.